Goedemorgen, de tweede koffiebreak met vandaag Aleid Brouwer. De koffiebreaks zijn vorige week van start gegaan, georganiseerd door SURF onder andere, om docenten aan het woord te laten die bezig zijn met onderwijs in coronatijd. Mooie oplossingen, creatieve oplossingen, soms heel uitgebreid, soms heel praktisch en heel klein. En ik probeer die docenten te zoeken en ik vind er ook gewoon heel veel. Er zijn heel veel docenten, heel enthousiast. Onder andere Aleid. En die gaat van ons vandaag iets vertellen over de manier waarop zij met haar chat omgaat. En ik vond dat zo leuk en praktisch om te horen dat ik haar graag het woord geef. Aleid, zou je jezelf even eerst kunnen voorstellen, kort? Ja. Ik ben Aleid Brouwer. Ik werk aan twee onderwijsinstellingen. Ik werk bij de Rijksuniversiteit Groningen. Daar geef ik college in de Master Economische Geografie. En ik werk als lector bij de NHL Stende in Leeuwarden en Emmen. En daar geef ik eigenlijk geen hele cursussen, maar wel gewoon met grote regelmaat inspiratiecolleges of informatie over een bepaald onderwerp aan grote groepen. Dus ik geef onderwijs aan kleine groepen, variërend van 10. Tot aan collegezaal met 300 erin. Dus, dus het hele spectrum aan... Ja, wel individueel natuurlijk, hè? Ja, uiteraard. Je was lekker bezig, denk ik, zo in februari, maart. En toen kwam er corona. Kan je iets vertellen over dingen die jij bent gaan doen, waardoor je... het gaat natuurlijk over online binding, mijn project. Wat ben je gaan doen om toch dat contact te houden? Misschien is het wel verschillend voor de periode maart tot de zomer en daarna. Ik ben heel nieuwsgierig. Wat ik vooral moet zeggen is dat ik echt ten eerste heel erg veel bewondering heb voor alle studenten, maar ook alle docenten. Want we hoorden het op donderdagavond en maandag waren eigenlijk alle cursussen online, zowel bij de Rijksuniversiteit als bij de hogeschool. En dat was natuurlijk ook heel vaak gewoon de slides, dan maar via Zoom of via Google of wat voor programma we dan ook hadden, gewoon opgegooid. Maar iedereen ging er gewoon voor. Ik had het grote geluk dat ik geen vast vak gaf in die periode. Dus ik kon gewoon even een beetje vierwielen en iedereen's ervaringen zien. Maar wat me wel heel snel opviel, en dat was eigenlijk vooral in die grotere groepen, is dat als je online een verhaal vertelt, omdat je mensen niet kunt zien, en zij zien alleen maar jou of alleen jouw slides, heb je toch op een hele andere manier, je hebt eigenlijk geen directe interactie in de zin dat je gezichten kunt lezen, of dat je kunt zien dat ze een beetje in gaan zakken. Dus je moet die concentratieboog ook korter nemen. Dus niet zeggen, normaal ga ik uit bij een hoorcollege 20 minuten en dan even iets korts, activiteit of interactiemoment. En dan weer verder. En online moet dat echt veel korter. Echt tussen 5-6 minuten even iets anders. Want anders dan zie je ze niet meer terug, de studenten. Oké. Ja, en dat heb ik dus ook meegenomen in mijn cursus die vanaf september liep. En dan heb je daar allerlei tools voor gebruikt, online vragenlijstjes of... Nee, ik heb er eigenlijk heel weinig tools voor gebruikt. Wat ik heb gedaan heb is, ik heb normale colleges gedaan. In de zin dat het qua onderwerp en structuur hetzelfde bleef. Maar wat ik wel deed, is dat ik dus elke 4-5 minuten of even de slides wegklikte. Zodat ik, jongens, allemaal even de camera aan, zijn we er nog, wie zitten er? Dat heb ik gedaan. Ik heb ook veel meer vragen gesteld waarop het antwoord een ja-nee was. Dus dan konden ze gewoon aanklikken in de chat. En met de emoticons van een rood hartje is ja en een blauw hartje is nee. Ik had een vast aantal emoticons uitgekozen die ze kon gebruiken in de chat. Daar kan ik zo nog wel meer over vertellen. Maar in ieder geval kon ik steeds peilen of ze het wel begrepen of er nog vragen over waren. Dus steeds moesten ze actief betrokken waren. En soms was het ook misschien wel een beetje een kinderachtige vraag om het zomaar even zwart-wit te stellen. Maar gewoon om mensen erbij te houden. En als ze eenmaal aan de chatten zijn, ook is dan met plaatjes, blijven we het wel doen. Dan zijn ze betrokken op dat medium. Dan staat het open, ze hebben al wat gezegd, dan gaat het ook goed. Oh ja, dus jij zegt van, als ze eenmaal zo'n drempeltje over zijn, dan hou je ze er eigenlijk wel bij de les. Ja. Ik was er in het begin heel bang voor dat, je hebt natuurlijk een groep met studenten, iedereen kan lekker zijn camera uitzetten, dat gebeurt ook heel veel. Het heeft natuurlijk ook heel veel te maken met de kwaliteit van het internet.
Ja, goed, en ze zien, ik zie ze dan toch niet. Vooral als je 50 studenten hebt, ja, hoeveel studenten kun je dan tegelijk op je scherm zien? Of die kleine muppenshow beelden krijg je dan. Ja. Ik snap het ook heel goed. Maar dat ze dus niet in hun camera aan hebben, maar om ze dan toch te betrekken. Dacht, ja, weet je, ik dacht echt, ja, hoe krijg je ze dan toch aan het praten? Normaal gesproken wijzen gewoon mensen aan en je stelt een vraag en dan gaan we handen omhoog. En dat was dus niet zo. Dus ik dacht, ja, hoe kan ik dat nou toch doen dat ze... wel meedenken, maar dat misschien niet meteen zo'n grote drempel is als een hele vraag typen. Hè? Want dat is misschien wel lastig voor studenten. Ja. Dus ik had al met ja-nee-vraag had ik een blauw en een rood hartje als de les moesten van tevoren de drie emoties van elk gekozen, die moesten aanklikken zodat ze bij hun frequently used kwamen. Dus dat konden ze gemakkelijk vinden. Met een blauw hartje, dat was een opmerking. Heb je een opmerking over wat je zegt? Rood was een urgente vraag. Rood hartje. En als je een kitten deed, dan wilde je een opmerking maken op een vraag of een antwoord geven op een vraag van een andere student. Dus niet naar mij toe, maar naar het eerder gebeurd. Nou, dat in het begin werden die emoticons heel veel gebruikt. En dan kon ik mensen het woord geven. En wat je dan ook zag, is dat mensen dan, terwijl anderen dus een vraag aan het stellen waren, dat andere studenten, die dan de tijd hadden, want het ging over een vraag, ook zelf een vraag gingen formuleren. Dus eigenlijk gingen steeds meer studenten die chatfunctie ook gebruiken om daar zelf vragen in te formuleren. En dat vond ik eigenlijk heel leuk om te zien. Want normaal gesproken, als ik een groep heb met 25 studenten, dan heb je altijd een paar die zitten vooraan. Die bemoeien zich overal mee, gevraagd en ongevraagd. En eigenlijk is zo'n online chat, waarbij je toch een beetje verborgen zit achter je zwarte schermpje, kun je veel gemakkelijker nadenken over je vraag. Hè? En omdat je dus al kunt laten aangeven, ik heb een vraag, rood hartje. Kun je even de tijd nemen om je gedachten op te ordenen en kun je het opschrijven. Want omdat het ook voor sommigen niet hun native language was, want het was in het Engels, het ook wel barrièreverlagend was. En ik heb zelfs een paar keer gehad dat er waren 23 studenten in de cursus op dat moment aanwezig. En die ook alle 23 wat gezegd hadden tijdens dat college. Dus dat vind ik echt wel, ja, dat is een interactiepercentage wat je niet altijd haalt, dat ik het zo moet zeggen. En dat waren niet alleen maar met hartjes of kittens, maar ook gewoon echt met tekst, geschreven tekst. En dat ze ook echt onderling gingen. En hoe verder de cursus kwam, hoe meer het ook dan was als ze een rood hartje hadden gedaan of een blauw hartje. En dat ze dan zeiden, nou, ik zie James, I see you have a question. En dat James dan ook zijn microfoon aan deed. Dus hoe verder, dat was echt een evoluerend geheel, zou ik zeggen, over die reeks. Maar ja, het was echt die gemakkelijke emoties hebben ze echt hebben ze echt over de streep gehaald. Dat gevoel ik echt. Ja. Oh, ik heb dus laatst een webinar gedaan en toen deden we ook dat mensen vragen mochten stellen. Maar dan krijg je als docent even, dan krijg je dus heel veel tekst en dan moet je dan allemaal weer bijlezen en dan word je heel onrustig en dan zit je op allerlei plekken te kijken en wil je ook doorgaan. Maar doordat jij die emoticons gebruikte, kon je dus als het ware, ja, je stopte het eventjes, hè, voor ze. Dus dat ja. Even van, ik heb nu een vraag. Of ik heb leuke oplossing. Ik kan me voorstellen dat je daardoor best wel rust creëerde voor jezelf ook. Ja zeker. Want vooral, en je had er meteen door als iets ingewikkeld was. Want dan was het een rood hartje. Ja. Ik zie dat er een vraag is. Gaat het misschien hierover? Want zijn natuurlijk vaak, als het moeilijke dingen zijn of ingewikkelde dingen, dan kun je natuurlijk een beetje aanvoelen ook waar het heen gaat. Maar, zeg even yes als het inderdaad dit en dit was. Nou, dan zullen we dit verder uitleggen. En dan kwam daar een bevestigend antwoord op. Of ik zei, gaf iemand het woord. Of iemand had inmiddels al de vraag ook uitgekiept. En ik had het gevoel dat studenten het gevoel kregen dat ze echt meededen. Okay. Ook al zagen ze dat. Ik zag hun niet, ze zagen mij natuurlijk wel. Maar, ja. Ja, precies. Maar, en dat is natuurlijk altijd mijn vraag tijdens deze interviews. Van, heb je het gevoel dat je contact hield met studenten? Maar dat antwoord gaf je natuurlijk al. En had je ook het gevoel dat studenten onderling zagen waar iedereen mee bezig was? Ja, want in eerste instantie had ik alleen maar een vraag en een opmerking naar mij toe. Hè, dus een blauw hartje en een rood hartje. Maar ja, op een gegeven moment zei ze, maar ik wil eigenlijk reageren op een vraag van een ander. Ja. Hoe kan ik dat dan aangeven? Dus toen hebben we de kitten erbij gedaan. Van, dat is dan een reactie op, vallig wil ik terug omdat die bij mij bovenaan stond. Dat zegt meer over mij dan over de studenten, denk ik.
Dus dat werd toen ook ingevoerd. En ook naarmate het college vorderde, dat is natuurlijk ook de bedoeling van het vak, is namelijk dat je een kritische houding ontwikkelt. En je ziet dus dat ook steeds meer kittens gebruikt werden naarmate de college reeks vorderde. Ja, ja, oh mooi. Ja. Nou ja, het klinkt als een eenvoudige oplossing, maar die heel veel heeft opgeleverd. Dus dat zijn altijd de dingen die qua rendement heel goed zijn. Het kostte het heel veel tijd om dat te organiseren? Of veel langer? Het organiseren van die mailscrons, nou, dat heeft helemaal geen tijd gekost. Maar wat wel tijd gekost heeft, van tevoren eigenlijk nadenken vooral over hoe wil ik dat doen? Hoe wil ik nou... Het is natuurlijk gewoon wel echt zo dat online onderwijs is gewoon structureel anders dan face-to-face onderwijs. Maakt niet uit hoe groot je groep is. Zelfs als je één op één zit, is het online anders. Van tevoren over nagedacht van hoe zou ik het anders doen? En ik had dus het geluk dat ik eerst gewoon zeg maar, als gastdocent kwam. En dan wordt alles je eigenlijk vergeven. Want je bent al zo fijn dat je komt komen praten. Maar als je dan zelf verantwoordelijk bent, ja, dan moet je natuurlijk wel even goed beslissen welke knop je wilt gebruiken. Dus ik had het geluk dat ik een beetje kon spelen van tevoren met andere groepen voordat ik een heel vak ging draaien. Waardoor ik dus ook echt goed nagedacht heb over hoe kan ik toch interactiemomenten gebruiken. Dus met ja, nee antwoorden, de slides even wegklikken, even proberen mensen dat te zien. Ja. Proberen met die emoticons, maar ook toch ook wel... Proberen interactie te doen. Je hebt natuurlijk allerlei van die soorten tools met online vragen en WordCloud en zo. Dus dat heb ik ook al een paar keer gebruikt. Ja, duidelijk een groeimodel geweest, hè? Dus langzaam kwam het naar boven. Ja, absoluut. En heeft het dan, heeft de tijd. Ja, het kostte wel. Het was niet zo dat ik met de slides van vorig jaar gewoon de PowerPoint er gewoon ingooide en dan zag ik wel waar ik kwam. Ook omdat door al die vragen, dus veel meer dan normaal. De college ook veel langer duurde. Door die vele interactie. Dus ja, elk voordeel heeft zijn nadeel. Dus ik moest ook echt op de laatste paar colleges moest ik ook echt op inhoud inkorten. Want ik van tevoren al door had, dat gaan we niet redden in 2 minuten. Ja. Ja. Oké. Ik zie dat je er best wel vrolijk onder bent, hè? Dat het allemaal lukt en dat je experimenteert. Maar dat is altijd mijn afsluitende vraag, is er dan ook wel eens iets misgegaan heel erg? Of dat je zegt, nou, daar heb ik erg om gelachen, nog harder. Ja, ik heb het geluk dat niet echt iets heel erg is misgegaan, dat mensen helemaal de weg kwijtraakten of zoiets. Maar er was wel een student met een andere culturele achtergrond dan de meeste West-Europeanen die in mijn cursus zaten. En die gebruikte dan geen hartje, maar een aubergine. Dus geen blauw hartje, maar een aubergine. Dus ja, dat gaf wel wat hilariteit in het begin. Op een gegeven moment hebben we maar gezegd dat hij toch op zoek was naar het hartje. Ja, die zat iets verderop in het bestand. Ja, oké. Okay. Ja, het is wel goed dat je daar dan even wat van zegt. Ik vind het een heel leuk praktisch voorbeeld. Ik hoop en ik denk eigenlijk dat andere collega's daar best wel aan zouden kunnen hebben. Dus ik wil je heel erg hartelijk bedanken voor je input. Ik ga er een mooi geheel van maken met misschien nog een leuk artikel erbij. Dat ga ik allemaal zoeken. Hartelijk dank en misschien tot ziens een keer live. Ja. Graag gedaan.